Emmen Arend, de 27-jarige Faris Hamouti is de nieuwe versterking voor FC Emmen. De rechte vleugelverdediger kwam over van FC Den Bosch en is hier achter me bezig aan zijn eerste training in het shirt van FC Emmen. Tijd om kennis te gaan maken. Faris, welkom in Emmen. Yes. Welkom bij FC Emmen. Vandaag je eerste dag. Hoe bevalt het hier in Emmen? Ja, het bevalt me goed. Ik heb mijn teamgenoten leren kennen natuurlijk. Ik ben goed opgevangen. Wel een pittige dag voor mij vandaag. Met interviews en alles erop en eraan. Kan ik me voorstellen. Maar ja, goed. Ja. Waarom heb je eigenlijk voor FC Emmen gekozen? Kun je dat vertellen? Ja, Emmen is natuurlijk gewoon een hele mooie club. Ik ken Fred Grim natuurlijk ook van Almere City, waar hij technisch directeur was. En ja, voor mij is het dan makkelijk om sneller naar een trainer te gaan die ik ken dan een andere trainer. Dus ja, alles viel wel op zijn plaats hier. Ja, er zijn ongetwijfeld heel veel mensen die de naam Faris Hamouti nog niet zo goed kennen. Kun je aan hen uitleggen wie ben jij en wat voor speler ben jij? Ja, ik ben Faris Hamouti, ik ben nu 27 jaar. Ik ben een speler die op heel veel posities kan spelen. Hier ga ik vooral focussen op de rechtsback. En ja, een jongen die graag wil voetballen, aanvallend voetbal speelt. En ja, ook wel zijn verdediger het werk kan doen. Ja, op de rechtervleugel kun jij op veel plekken uit de voeten. Je zegt je gaat je hier focussen op de rechtsbackpositie. Heb je daar met Fred al gesprekken over gehad? Veel gesprekken over wat voor type speler jij dan bent voor Emmen? Ja, natuurlijk bespreek je wel met Fred Grim van hoe of wat en wat hij nodig heeft. En hij weet dat ik op meerdere posities kan spelen. Maar ook dat ik hele lange tijd rechtsback heb gespeeld bij Almere City. En ja, dat ging altijd wel goed. Dus ja, gewoon focussen op rechtsback. Ja. Terugblikkend op het afgelopen half jaar. Je hebt niet gespeeld bij FC Den Bosch. Wat was daar de reden van? Ja, dat is een reden, dat is moeilijk te zeggen. Dat is denk aan Esser Den Bosch zelf om dat te vertellen. Maar dat zit binnen in hun club en ja, het is moeilijk om te zeggen. En, ja, weet je, dus ik ben blij dat ik hier nu ben en dat ik nu gewoon kan focussen op Emmen. En natuurlijk denken mensen van oké, ja, hij heeft half jaar niet gevoetbald, wat komt hij hier doen? Dat snap ik. Alleen ze weten natuurlijk niet het verhaal achter de schermen. En, weet je, dus ik zorg gewoon dat ik zo snel mogelijk fit word en dan laat ik het zien. Ja, je hebt vanochtend voor het eerst meegetraind. Hoe was dat? Kun je dat toelichten? Ja, het was lekker weer met de groep meetrainen. En ja, natuurlijk is het belangrijk om zo snel mogelijk jongens te leren kennen. En dat gebeurt natuurlijk wel als je bezig bent op het veld. Ja, het is gewoon weer lekker dat ik weer op het veld mag staan en dat ik gewoon weer mag voetballen. Ja, hoe erg kijk je uit naar een volle Oudermeerdijk vol met de aanhang? Ja, ik ben hier eerder geweest. Toen speelde FC Den Bosch tegen Emmen. En toen zat ik wel te genieten natuurlijk van hoe vol het stadion was. En ja, dat is gewoon mooi om te zien dat al die mensen hier komen om naar Emmen te komen kijken. En ja, ik hoop zo snel mogelijk iedereen te zien. Ken je al een aantal spelers? Het zal ongetwijfeld Joey ken je natuurlijk. Joey Konings van je tijd bij Den Bosch. Zijn er nog meer jongens die jij kent? Ja, Jorrit Smeets. Die heb ik bij Almere City meegespeeld. Jeffrey. Die heb ik bij Feyenoord leren kennen. Jasper bij Den Bosch, een jonge jochie. Dus ik ken wel een aantal spelers, ken ik wel, ja. Genoeg om die aansluiting te vinden in de groep waarschijnlijk. Ja. En je doelen bij FC Emmen, wat zijn die precies? Ja, eerste instantie is natuurlijk om te promoveren. Dat staat hoog op mijn lijst met Emmen. Ja, zo niet dan via de play-offs. Maar ik denk wel dat Emmen gewoon thuis hoort in de Eredivisie. En daar wil ik ook gewoon vol voor gaan met iedereen. Ja, heb je ook persoonlijke doelen hier? Ja, zoals ik zei, ik wil gewoon promoveren, Eredivisie nog spelen en dan kijken hoe verder. Maar ja, ik wil nog wel getest worden in de Eredivisie, lijkt me wel mooi. Ja, ben je inzetbaar tegen ADO? Inzetbaar weet ik niet. Ik heb natuurlijk lange tijd niet gevoetbald. Voor mij is het nou belangrijk dat ik gewoon rustig ga opbouwen, steeds meer in het team mee ga doen qua trainingen. En ja, zodra ik er klaar voor ben, dan horen ze het wel. Ja.
En de trainer die kende jij dus al van Almere. Heeft dat ook echt geholpen om jou hierheen te halen? Ja, ik denk het wel. Ik denk grotendeels wel dat het wel heeft geholpen, ja. Er waren wel nog andere clubs die interesse hadden getoond, maar het ging allemaal was net niet of ik voelde me er niet lekker bij. En Emmen was gewoon, alles was gewoon top. Dus, Was Fred Grim dan voor jou ook dat, waardoor je wel dat gevoel bij Emmen had? Of kun je daar wat over vertellen? Ja, ik denk Fred Grim, ook hoe die speelt. Hij wil veel de bal hebben, voetballend. En dat past wel bij mij. Dus alles viel wel eigenlijk wel goed op zijn plaats, ja. Ja, Emmen werd voor jou het best concrete optie om weer lekker te gaan voetballen. Lekker te gaan voetballen, ja. Top, we gaan je volgen, Fries. Yes. Welkom. Yes, dankjewel.